Was het angst of onverschilligheid dat de mens daartoe bracht om weg te kijken in de periode van de bezetting door de nazi's? Was het angst of onverschilligheid dat mensen toekeken hoe hun Joodse buren werden weggehaald en niet meer terugkwamen? Was het angst of onverschilligheid dat ertoe leidde dat na die heldhaftige februari-staking in 1941 er in geen land zulk een hoog percentage van de Joodse bevolking niet meer terugkwam? Was het angst of onverschilligheid dat mensen ertoe bracht om hun buren, de Joodse onderduikers, onderdak boden aan de nazi's te verraden? Was het angst of onverschilligheid dat Nederlandse ambtenaren en politieagenten ertoe bracht om Joodse mensen uit hun huizen te halen en naar Amsterdam en Westenbork te brengen? Welke heldmoed was er voor nodig om in deze ogenschijnlijke uitzichtloosheid verzet te plegen tegen de nazi's? Engelse en Amerikaanse militairen geheim onderdak te bieden? Joodse mensen te helpen onder te duiken? Joodse kinderen een nieuwe toekomst te bieden? Die helden waren er. Zij maalden niet om het gevaar dat ze liepen. Zij riskeerden hun leven om dat van anderen te redden. Hun namen mogen niet worden vergeten.
Citaat uit een pamflet dat op 24 februari 1941 is verspreid in Amsterdam en omgeving. De nazi's hebben zaterdag en zondag, en maandag is dit voortgezet, als beesten in de wijken met veel Joodse bevolking huisgehouden. Honderden groene veldpolitie kwamen zwaar bewapend plotseling de oude binnenstad en andere wijken binnenvallen. Razend, tierend, ranselend en schietend stortten ze zich met hun bewapende overmacht op weerloze mannen, vrouwen en kinderen. Honderden jonge Joden werden met ruw geweld en volkomen willekeurig van de straat in arrestantenwagens gesmakt en weggevoerd naar een onbekend verschrikkingsoord. Werkend volk van Amsterdam, kunt gij dit dulden? Nee, 1000-maal nee. Laat u dus door de plompe Duitse soldatenlaars niet intimideren. Organiseert in alle bedrijven de proteststaking. Wees solidair met het zwaar getroffen Joodse deel van het werkende volk. Staakt! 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 Op 25 februari werd er gestaakt. In Amsterdam, in Haarlem, in Zaandam en in Utrecht. Elk jaar op 25 februari herdenken we de helden van de februari-staking. Het was de enige staking in heel Europa tegen de onderdrukking van onze Joodse landgenoten. Het standbeeld van de dokwerker op het Jonas Daniel Meijerplein in Amsterdam is het eeuwig tastbare symbool voor deze heldendaad van zoveel duizenden inwoners van Amsterdam en de andere genoemde steden.
Mijn grootvader heeft zijn ouders nooit gekend. Ze hebben hem afgestaan toen hij een baby was in 1943. Ze waren Joods en moesten zich melden voor vertrek naar Westerbork. Uiteindelijk zijn zij gedeporteerd naar Auschwitz. Zij keerden niet terug. In Amsterdam bestond een verzetsorganisatie onder leiding van Walter Suskind, werkzaam bij de Joodse Raad. Zij benaderden Joodse ouders van jonge kinderen met het verzoek om hun kinderen af te staan. Zij wisten wat er met deze Joodse mensen stond te gebeuren. Uiteindelijk is ook Walter Suskind met zijn familie gedeporteerd naar Auschwitz en niet meer teruggekomen. Zijn allen vermoord. Mijn opa werd opgenomen door een gezin in Trebeek. Zij waren zijn nieuwe ouders. Zij gaven hem liefde en een nieuwe toekomst. Pas op latere leeftijd hebben ze hem verteld wat er met zijn ouders is gebeurd. Niet alleen mijn opa, maar meer dan 600 Joodse kinderen hebben zo de oorlog overleefd. Deze helden hebben mij recht van leven gegeven. Zonder hen zou ik er niet zijn geweest. Dankzij deze helden mag ik er zijn. Ik mag er zijn.
In april 1943 ontvingen zij een uitnodiging van de bezetter. De oud-militairen die in 1940 in het Nederlandse leger meevochten voor de verdediging van ons land. Zij moesten zich melden voor de arbeidseinsatz in de Duitse industrie. Door het grote verlies van het Duitse leger in Stalingrad waren er niet genoeg mannen meer om de industrie gaande te houden. De verontwaardiging bij de Nederlandse arbeiders was groot. Het leidde uiteindelijk tot grote stakingen, vooral in Twente, bij Stork en in Limburg in de mijnen. De reactie van de nazi's was keihard. Meer dan 80 mensen werden standrechtelijk geëxecuteerd. 95 mensen vonden de dood. Meer dan 400 raakten gewond door beschietingen en mishandeling. Frederik Marinus Loep, de held van Stork, werd op 4 mei 1943 vermoord. Zijn lichaam is nooit gevonden. Reinier Stavelberg en Meinardus Tempelman uit Heelerheide en Servaas Toussaint uit Hoensbroek werden op 2 mei 1943 vermoord. Hun lichamen werden pas in 1946 gevonden, toen een van de daders deze moord bekende en aangaf waar zij begraven werden. Zij hebben een monument in Heelerheide en Hoensbroek en worden nog jaarlijks herdacht.
2 minuten stilte. Op 4 mei om 8 uur 's avonds. Elk jaar. Opnieuw en opnieuw. Ter nagedachtenis aan hen die vielen. 2 minuten stilte. Elk jaar opnieuw. Op 4 mei. Opdat wij nooit vergeten. Voor hen die vielen op de Grebbeberg. Voor onze gefusilleerde verzetstrijders. 2 minuten stilte. Opdat wij nooit vergeten. Voor onze Joodse medeburgers. Die niet terugkwamen. Voor onze Roma- en Sinti-medeburgers. Die niet terugkeerden. 2 minuten stilte. Voor onze schaamte. Voor de schaamteloze ontvangst. Van onze Joodse medeburgers die wel terugkwamen. 2 minuten stilte. Ook voor de slachtoffers in Srebrenica. Ook voor de slachtoffers in Syrië en Afghanistan. 2 minuten stilte. Voor het verlies van vrede, vrijheid en democratie. 2 minuten stilte voor de mannen, vrouwen en kinderen. Die stierven in Mariupol, in Butsja, in Kiev. In de gebombardeerde woningen, ziekenhuizen, scholen. Voor de gebombardeerde voedselopslagplaatsen. 2 minuten stilte voor Oekraïne.
Amen.